Wat is dit? De vrachtwagen is ook snel te gek even door met die. Wat een ellende, man. Dat kan de wind onderdoor. Dat kunt dat doen. Ja, ziet niet op. Die gaat eruit snel op vloer. Dat is al. Die krijgen maar vandaag. Nee, die heeft niet gestoord. Ja, die is allemaal leuk. Ik heb het niet zien. Dat is leeg. Ja, dat komt hem dan ver. Ah, dat is wel veel. Ja. Nee, het ziet er allemaal uit. Ik had het niet. Nu zie je nog lastig in de tent, maar dat denk ik niet. Ik had zo ver vanzelf hoe het zit. Ja. En Wim was de weg, of niet? Wim was de weg. Heel zo lang weg. Heel lang weg. Heel lang weg. Maar hij vraagt is dit nou zit. Hij vraagt, hij was ook in de tent. Hij vraagt is die naar voren vloer. En nou de afstand. Een nootje, waar staat dat? Een nootje altijd, dat is een lange. Nee, die weg is van speciaal. Die noemen het elke steek. Wat is dit voor een luid fout? Alle kanten. Kijk voor die vul nog niet zo. Ja, maar er was er een achterkamer die stuur allemaal weg en die rammen komt tegen. Is net door naartoe gereden. Nee. Ja? Ja, dat moet echt van de voer naar eigen doen. Weet je, Annie is ook naar wagen geweest. Ja, dat is hier. Hoe is dat nu mogelijk dit? Ja, nee, van de vrije dag. Nee, van de vrije berg niet. Ja, die achter op die running kan ook. Kijk voor die vul nog niet. Ja, half uur nog een paar haken. Ik zie hem gekomen. De heer de aardhangen nog wel een paar haken. Zie je dat? Dan kan het van haar geloven. Dit is al. Ja, ik moet het aan. Ik moet het gezellig doen. Want dan ga ik een probleem. Ik denk die vragen nou af. Zo. Ja, ik heb de boeken wel zelf later. Jongen, ja, dan moet ik jongens die met een student die helemaal zelf geloven. Al die er al voor. Ja, die staan het een beetje leuk. Ik denk dat ik het goed
veer van de schoen op die koelwagen. Ja. Oh joh, die knap van mijn gans hier bij geschoten. Schoen gaan. Ik kan er weer in de onderkant. Je tegen die geteerdels aan joh. En dit er nu hoor. Hier wordt dat het zo door. Hoe zit er nou op de aangegeven? Want daar zitten we nog hier. Ik heb mijn bellen die erin zitten. Ja. Ja, bellen ze wel, er is weer wat iedereen is. Maar ik zal wel vragen. Ik heb een aantal jaar in de week gehad. Daar steekt zich op van een raar als hij die machine steekt joh. Oh, en dan duurt ze met die gekke net al. En ik zeg, jongen, ik zeg, laat er allemaal maar liggen, ik geen koop. Ja, ik weet dat je dat alleen joh. Ik denk van de brief niet meer. Dat is echt niet gebeuren. Ja, ik kan ook gewoon zien dat het rood legaal wordt, want ik heb even mijn koers geprobeerd te bellen, ik kreeg ook geen. Weet je dat het roer hier allemaal? Ja, de voerder zelf is weer niet meer. Ik heb het rond van tegen. Ik heb jouw jeugd in de gang gereden. Op de sloopkabel in op de oor. Oeh, ik heb er geen idee. Maar die hebben dan met de monitor tegen de stuur. ja, maar van de rijkwerker stond er net op de kant. Hey, John. We hebben allemaal weer. Hè? Nou, de oudste is weer. Dit is het, dit is het. Waar zit John? John, Dat is het weg mee. Ja, was een aanval dat niet. Aanval dat niet, die jongen weg. Nou, Jan is ook binnen. Nou, Jan, ik weet hier dat Hier hier heb je dat ook tegen Jan. Kom maar, ja. Kom maar even. Is je mee? Ja, ga Je moet hier weer weer opvliegen hebben. Ja, ik wil de Pieter nog voor erin zetten. Ik denk dat ze het allemaal hebben hier. Die zeggen dat moest even op de We zien er op die twee lopen. Ja, ik denk dat ze allemaal hebben. Dan is die kant nog zien. Ja, maar de kast Nog iets, John riet achter. Wacht met John. Nee, dat gaat niet van deze kant van die dingen. Ja, maar dat is een koele dek, hoor. Ja, maar dat moet er niet gebeuren, ja. Zo nou nu. Ja, de wind is nou weg, joh. De wind is weg, ja. Ja, dat heb ik gezegd. Daar neemt ik even de namen. Wie gaat er nou naar de lijn? Dat was Jan, Riet. We hebben hier Jan Rievers en dit is hier Matje. Tels, Leijkeursten, Jim, de Wievenpaas, Wil Verhofstadt, Frank Neeven, Luc de Verren, Annie Verren, Annie Beckjes. Geen bekjes is weg met dingen. Geen Beckjes is met Jan, Ja, wat? met Jan van Hegelsdorf. Geen Beckjes met Jan van Hegelsdorf naar de Notter toe. Die heeft wat bijgekregen, een klein beetje. Jo Cox heeft een hoes gefietst. Ja. Jo Cox is de hoogste gefietst. En linksstand Nou, dan. van De kant op een bril van Leo Kruijs. Hermkes. Henny Hermkes. Of wie Hermans, dat weet ik niet. Willy Hermkes, heb je nog wat verhuurd? Of Hermans. Hermans. Willy Hermans, heb je nog wat verhuurd? Volgens mij is dit een 1,8 melding en in de 15 of 19 euro. Oké. Ben jij Hermkes? Ja, maar dat is 9,9 euro.